gedicht van Frenk de Jonge. Het heet Wees niet bang. Wees niet bang, je mag opnieuw beginnen. Vastberaden, doelgericht of aarzelend op de tast. Houd je aan de regels, volg je eigen zinnen. Laat die hand maar los of pak er juist een vast. Wees niet bang voor al te grote dromen. Ga als je het zeker weet en als je aarzelt, wacht. Hoe ijdel zijn de dingen die je hebt voorgenomen. Het mooiste overkomt je, het minste is bedacht. Wees niet bang voor wat ze van je vinden. Wat weet je van een ander als je jezelf niet kent? Verlies je oorsprong niet door je te snel te binden. Het leven lijkt afwisselend, maar zelfs de liefde wendt. Wees niet bang, je bent één van de velen. Tegelijk is er maar één als jij. Dat betekent dat je vaak zult moeten delen en soms zal moeten zeggen, laat me vrij. Naar de knoppen. Pinpaspoortjes al oké. Magneten aan de macht en aan hun trekken databazen die ons goed bewaren. Welgezien verklaren wij akkoord met instemdozen overal. Voor lief genomen dat elk piep piep klein gebrek bezwaart. En dat echt alles in de marge overboord verdwijnt. Hoezo protest? Alleen de dwazen en wat achterhoeders nog zo gek, op eigen wil en kansarm fel ageren. Maar dat mag, daar zijn adressen voor, keurig ingebed te vragen. Rattenplannen, speel je zwijgend mee, want broeder weet het best, maar luister dan ook dag en nacht. Nog laatste weigeraars, bekend de Mohikanen. Straks nog iemand zonder clip of chip in oor en lip. Nog plek om raak te doen of, zeg maar, beetje dom. In elke mode of beweging naakt, verzorgd en bewaakt dat onze supercode is verlopen. Kan de knop nog om? Niets met God. Uit wiens naam werd de liefde verboden tussen mens en mens? Uit welke overtuiging werden rassen gescheiden, geaardheden uitgesloten, relaties verketterd? Welke oorlog om de liefde te verbannen werd er gewonnen? Wat was er mooi en werd ooit bereikt met verbieden, verbergen, ontzeggen, onthouden? Welke bloemen bloeien er in donker? Welke drogreden, welke leugen, welk verzinsel werd er gebruikt om niet toe te geven dat angst regeert als macht heerst, dat macht heerst als angst regeert? Uitgeput, verslagen, de slag opnieuw leveren. Uitgepraat, met woorden het gevecht weer aangaan. Uit liefde, uit liefde.